vandaag is de Fête de la Cuisine gala dinner. We hebben net de fashion show gedaan. We hebben 2 rondes gedaan. En het was gezellig, het was leuk, het is een leuke sfeer. Ja. Janet, wat vond je? Nou, ik vond het ontspannen hoor. De mensen vonden de jurken prachtig, dus dat is alvast positief. Ja, dat is een good one. En nu zitten we achter, want we gaan voor de 3e ronde. Ja. Dat was eigenlijk niet gepland, maar ze vinden ons gewoon top. Mevrouw Van Blauw, die staat er weer op om met de vereniging te beginnen. Maar deze jurk mag gebruikt worden. Dat gaat mevrouw Van Blauw even doen. Nee, alsjeblieft mevrouw Van Blauw. Kijk hier. Lieve mensen, het is alleen die jurk hoor. Die dame niet. Die veilen we niet. Die willen we niet kwijt. Ja? Maar, ja, lieve mensen, wat een mooie jurk. Draai een keertje om dat ze zien je Lisa. En de rok is verstelbaar. Toch? Kijk maar, kijk maar. Geweldig. Moet ik tellen? Moet ik tellen eenmaal aan de naam? Die mevrouw heeft 600 gewogen. Dan gaan we dan tellen. U? 6,50.